Ik heb nog een idee, maar je trekt het. Je moet uitvieren. Ja, die quarantaine, ik haast voorbij, jongens. Help. Nee. Nee. Goeiemorgen. En naar je dij. En naar je vlag. En naar je dij. En naar je vlag. Iedereen is lekker aan het tussenpoetsen. Naar je echte. Goed zo. De elektrische. Ja, dit is eigenlijk dien, maar ik zei, Ildo kan ik wel, maar we hebben een prinsessenopzetstukje, Sally. We doen toch van Cars? Ze wil hem net weer roeien aan, hè? Ze wil hem net weer kwijt. Nee, ze vindt het te leuk. Is te leuk. Ze vindt het leuk. Goed zo, poetsen. Poetje. Deze keer zijn bokken broeken. Nou, je moet elke maar even gaan, maar dat helpt niks. Dat helpt mij maar voor haar. Wel handig. Ons broek ik altijd zo'n baby tussengewassen. Ja, dat is echt wel handig. Ja. Dat de tussengewassen worden gewoon. Voor jou op de planning net zo vol, want we zitten nog in quarantaine. Maar ik wil aan zijn eerst even bij de jeugd naar Boeten. Hoend 7 minuten later, beestjes even doen, even frisse neus heljen. Even de ruiten wat chillen kort in, dus even heerlijk frisse lucht in de hoes. En dan met zaken wij zien squalwerk om, geven we dat aan. We hadden een nice schema van juf gekregen, een nieuwe week een nice schema. Nou ja, en als je wat erbij verder brengt, net echt iets op de planning, dus lekker thuis. Heerlijk. Dus ik neem je mute bij mij. Viert je net te abonneren en te liken, dan mis je helemaal je filmpjes. En het abonneren kost helemaal niet. Zullen we naar Boeten? Of een keurje? Jiske mij? Ja, zo aan? Ja? Oké. Nou, we zijn Boeten. Even naar de beestjes staan. Ah jongen, cool fietsje. Kom hier, ik vanken. Is dat zo? Ja. Oh. Laat mij dat ding dan het hele grote bochten. Nee, maar het moet nog wennen, hè? Ja. Hallo. Nou, Jeske kan ook wel los. Op het dik maar net. Zitten? Ja, zitten. Zitten? Doe maar. Ja, ik is achter zaken hoor, jong. Komt er! Nieuw rooster van zaken, van squallen. Oh, je studeert kregen? Ja. Oh, ik hier maak al een screenshot die maar. Ik heb maar weer huiswerkje. Ja, jongens. Zo. Lekker, lekker. Alsjeblieft. Zal ik net een beter van je pakken? Hé, hey, Haantje. Stuur je. Mooi plakje, jongen. Laat maar lekker lezen, jongen. Doe die niks. Op naar de benchjes. Daar komt er. Ja, daar ben ze. Nou, dan gaan we weer zaken. Is dat van vrede? Ja, zaken moest van vrede nog een paar dingetjes doen. Want nou, toen weer even net zo lekker, dus hebben we stoppen. Dus je moet eerst van vrede nog een maatje en dan kun je bij manje beginnen. Hè? Je hebt hier al een rooster stuurt. En ondertussen de bandjes even wat fruit. Ik zal even wat snijden voor je. En zien. Wat ben je nou aan het rekken, ja? Ja. Hartstikke klaar? Zo. Dus je moest eerst het vervreed nog wat tekenen, ja? Wat was die in haast? Rekenen. Ja, ik kan een krultje achter zetten. Maar van vrede maar kijk nog taal. Ja, mijn helpt hij, joh. Mijn moet mooi bij die zitten. Ja? Doe wat te gieren. Lekker. Bom. Nom, nom, nom. Eerst de banaan. Ze kiest eerst voor de banaan. Dat is haar lievelingsfruit, hè? Ja. Maar zal die nek nog even doen. A few moments later. Wat wil het zaken? Wat denk je? Ik weet het niet. Van een kikker. Denk ik, kijk. Goed zo, jongen. Oh. Oh! Oeps. Nou, begin. Ja, daar had je een gumke, toch? Ja. Nou, gumst hem even voort.
Het is wel handig dat het dat is het gummikist, hè? Ja. Lekker Hilda? Nom nom, hè? Nom nom nom. Leuk. Nou, dus zo zie je er nog, jongen. Daarna doen we even een pauze. Krijg je wat fruit en drinken. Ja? Gaan we dan fruitpauze, hè? Ja. Werk even aan de kant. Zo. En we drinken niet met voor die. Banaan is voor die opbouw. Nee, voor die. Je moet ook goed fruit eten. Vitamintjes, joh. Mensen even verder met de wask. Oké. Yay. En Hildo is ondertussen ontspannen, Hildo. Lukt het wat? Ja, opdrukken. Oh joh, fanatiekje. Fanatiekje. Goed zo. El. Net dan die grote stut. Waarin hij speelt je er al uit. Niet zo doorraak. Ja, die mag toch in hier? Nou, jammer om hem. Blijf aan het joh. Dus ik even sport en zaken. Hey, schat. Oeh, wat doet zaken. Wat doet zaken. Ah. Pak hem, pak hem, pak hem. Kom. We stappen. Steen, kom maar steen. Maar stok steen. Ik denk dat ze die dan naar doet. Ja, shup, zodat hij naar. Stappen. Goed zo. Net om met mijn wask. Jawel. Nee. Ja. Ja, toen wil ik nog maar achter de zaak. Oeh, oeh. Dit is een beetje opzetten. Ja? Als je dan aan je pen. Dus ja, 6. Nee. Doe raak. Niet zo doe raak. Waar zaken? Waar zaken? Pak hem. Ja. Dit is een mooi plakje. Hier kun je wel lekker chillen. Die stoken dan een beetje los, kunnen we zitten wat strak. Ja, dat is echt mooi toch? Even een chillhoekje. Ik heb nog een idee waar je... Oh, heel nou. Ik doe het zo even. Ik heb nog een idee waar je tekent. Lekker oer. Ja. Maar dan ontdekken. Ja. Steek een pakker op het Heel duidelijk. Wat dus doen? Luister je op de grond en daar zo je hem heen. Ah, lees je hem je lekker? Ilda zit het hier in een andere tent. Ik zeg altijd Ilse, Ilda. Alsjeblieft vriend. Dat was juist Ilda, ik ben happy. Oké, doe Kom maar lekker die zaken zitten. Och, hé, nee, er ook weer. Kom maar zitten bij je zaken. Zo. Eén uit. Zo, even chillen, broer. Even chillen. De pauze is weer voorbij. We gaan trommel. Taal. Taal. Laat ze er niet op en het zien. Oké, hier is die. Hoi. Oh nee. Wat nou, jongen? Die ligt niet. Even zien. Nou, ik denk dat je onvinken maast in hier voor die vakjes welke het klopt. Tent. Ja, juist. Heel goed, jongen. Toppie. We gaan nog even vrolijk trommels om. Gesp. Wat? Oh, shit. Wat gebeurt er heel nou? Wat is er gebeurd? We zien de wasmand van. Oh, god, dit is echt wel wat. Een draakje. Wie is er invallen? Oh, doepie doepie. Doemie. Ik ben er weer bij 4. Oh ja, viel. Uit. Wat is de E en de E? Ik kom weer uit. Ja, Uit. heel voorzichtig. Boomhut. Jongen, dat is al je skin en wask. Doe helpt je me net echt, hé.
Zichtjes. Wat zit al je bedijn haar? Het echt al iets boeft, jongens. Ja, bla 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 bla. Du moest het al met haar wasken iets met de schat. Het al je hartstikke vies. Zo. Nee. Nee. Oh jongens. Ik ken het probleempje. Wat had je op die holle? Banaan. Een glamaan. Een banaan op een holle. Een glassaan. Nou, sorry zaken. We storen die wel wat, hè? Maak het nee, maak het nee. Oké. Ik denk de gelukkig niet Shut, krijg. shut, goed zo. Go! Ildau! Wat doe je? Baby? Ik denk dat we heel de was Draakje. Nou, ik denk dat die wasmand maar één zelf omheen gaat. Ja, Ja. omdat die nou. Hilda, wat is toch een draakje aan het worden? Echt weer. Oh, oh, oh. Ik in de buurt. Van hoe relaxte baby naar een dreumerske die een boefje is. Oeh. Denk erop. 1, 2. Huppatee. Nou, mooi kleer met die. Daar komt mijn was. Nee. Nee. Hilda, nee. Je moet thuis weer. Ja, die quarantaine, ik haast voorbij, jongens. Help. Dit kent al net. Ze kent al niks. Ik zie die maand omheen zetten. Oh, dat is te... Ja, Hilde zei het al, ik doe het blijven. Ja, zaken aan het werk. Ik zal die maand omheen zetten. Wat een vette hut. Ja, we gingen even pauze tegen het squalwerk en dan gingen ze in de hut west. Zaak is haast klaar, dan kunnen we eten. Ik zit tafel en klaar, meidje. Eerder begint Dat feest. van Vreed nogal een meidje natuurlijk. Van Freed? Ja, Freed hier om zijn pinnenhollen. Dan had er Oh, niks ja. in, dus dat moet nou nog even. Ja. Dat we vanmiddag van jou, jong. Ja. Goed, hartstikke mooi. Ik zal de tafel even klaar, meidje. Dan eten we even wat. En dan zal ik zaken in een tweede ronde zetten van het huiswerkje. Eerder op bed. En dan leeuw ik het wel. Want ik merk nog steeds wel dat ik wel aardig gauw kwaadaardig ben. Ik ga de wask in. Yes. Dus ga ik me dan even nuttig maken. En dan vermeet je maar even zaken in het schild. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauwtonk omheen. En via het net de chill app te downloaden voor op de tablet als telefoon. Om te naar je chitsvlog!